Dit is het Weersjournaal van donderdag 9 april met vandaag onder meer Voegwerk Stationsplein opnieuw en 10 Schuur de Koop. Dames en heren, jongens en meisjes, goedenavond. Weer een tegenvaller op het Stationsplein. Bij een controle is gebleken dat de bestrating weer gebreken vertoont. Het voegwerk laat los en hier en daar zijn al verzakkingen geconstateerd. Ruim een maand ging het Stationsplein dicht om het voegwerk van de natuurstenen bestrating te herstellen. Maar het is nog steeds niet goed. Na een controle blijkt dat het voegwerk van de bestrating snel loslaat en er zijn al verzakkingen geconstateerd. Het werk valt nog onder de garantie van de aannemer. Een week geleden, bij de afronding van het project, lag de bestrating er nog goed bij. De oorzaak is nog niet bekend, maar de gemeente is natuurlijk alles aan gelegen om snel actie te ondernemen. Het is nog niet duidelijk of het plein voor de herstelwerkzaamheden weer dicht moet. Als er bijvoorbeeld bijgevoegd moet worden, dan kan dat eventueel ook in de vroege ochtenduren. Het is de zoveelste tegenvaller in dit dossier. De gemeente is in overleg met Van Boekel Zeeland over de nieuwe problemen. Het is te vroeg om een schuldige aan te wijzen, zegt wethouder Harry Litjens. In overleg moet er zo snel mogelijk een oplossing komen en in ieder geval zal iemand zijn verantwoordelijkheid moeten nemen. De 10 Schuur gaat de verkoop in. Met ingang van 1 mei gaat het gemeentemuseum dicht. Het pand wordt ontruimd en gaat daarna snel de verkoop in. Hoeveel het pand moet gaan kosten is nog niet bekend. De bestemming wordt in ieder geval uitgebreid met wonen, werken en of dienstverlening. Op dit moment is de laatste tentoonstelling te bezichtigen in gemeentemuseum De 10 Schuur. Tot en met eind volgende week zijn honderden foto's te zien van 600 jaar Weert door Fotogroep Weert. Met ingang van 1 mei gaat De 10 Schuur definitief dicht. Het gebouw voldoet niet meer als modern museum. De presentatie is ouderwets en het pand moet gemoderniseerd worden. En daar wil de gemeente geen geld meer in steken. Heel veel is over het gebouw niet bekend, volgens het gemeentearchief. Vroeger werd in een 10-schuur 1/10 van de opbrengst van het kasteel opgeslagen. Vandaar de naam 10-schuur. Maar het gebouw heeft in het verleden meerdere bestemmingen gehad. Rond de Tweede Wereldoorlog heeft het dienst gedaan als woning voor burgemeester meester Willem Kolkman. Daarna werd het tot circa 1952 gebruikt als officiershuis. Het is in particulier bezit geweest van Smeets Drukkerijen en weer verbouwd tot ambtswoning voor burgemeester Breekpot. En die verbouwing leidde toen tot landelijk nieuws, want het was de duurste verbouwing voor een burgemeesterswoning ooit. Na de verhuizing van Breekpot werd het gebouw gebruikt als gemeentemuseum. Tot mei dit jaar dus. De hoogtepunten uit de collectie, zoals bijvoorbeeld het rogstekerspaneel, schutterszilver, een selectie uit de pijpencollectie, de stadskannen en het portret van Philips van Montmorency, zullen tijdelijk worden opgenomen in het Jacob van Hoornen Museum. De resterende collectie wordt ondergebracht in diverse depots van het museum en het gemeentearchief. Voor de verkoop van de 10 Schuur is een verruiming van de bestemming aangewezen. Wonen, werken en dienstverlening is straks weer mogelijk. Op zondag 17 mei wordt in Weert een groots schuttersfeest gehouden. Om jongeren alvast kennis te maken met een stukje cultuur, worden op basisscholen gastlessen gegeven en trekken de leerlingen erop uit. De eerste school die een zogenaamde erfgoeddag organiseerde was basisschool De Schrank, die momenteel gehuisvest is in de oude Martineschool en de Emmensingel. Gedurende de dag stonden er tal van activiteiten op het programma. In de ochtenduren kwamen leden van de Wierter Stadsschutte Sint-Catharina 1480 op bezoek. Het Stadsschuttersgilde is het visitekaartje van Weert en veelvuldig present bij officiële gelegenheden. De leerlingen konden in de klas de bijzondere kostuums eens van dichtbij bekijken en vragen stellen over de gebruiken en de wapens. Vakdocenten gingen daarna met de leerlingen aan de slag met volksdansen, vendelzwaaien of een katapult maken. Niet alleen het gilde, maar ook andere instanties zoals het RIK zijn bij de erfgoeddag betrokken. In de middaguren trokken de leerlingen erop uit, want niet alleen de stadsschutten maakt deel uit van het Weerter erfgoed, wat het denken van de Sint-Martinuskerk, het klooster van de zusters Brigittenessen of de Paterskerk. In groepjes namen de leerlingen hier en een tal van andere monumentale gebouwen in Weert een kijkje en kregen ze onder begeleiding een rondleiding. In de Sint-Martinuskerk gingen ze de toren in of mochten ze het orgel bespelen.
De gemeente Weert blijft bij het standpunt om BOA's geen geld te laten innen. Dat staat in een brief aan raadslid Connie Beenders. Zij had om opheldering van de werkwijze gevraagd. De brugwachter mocht voorheen geld innen voor het lichtgeld in de haven. De marktmeester mag ook geld innen van marktkooplieden, maar BOA's mogen niet met geld overslaan lopen. Kortom, het ontbreekt volgens raadslid Beenders aan duidelijke richtlijnen in zaak het innen van gelden door medewerkers van de gemeente. In een brief verschaft de gemeente eigenlijk duidelijkheid. De brugwachter maakte in het verleden gebruik van een mobiel pinautomaat, dit om te voorkomen dat er contant geld werd geïnd. Dit apparaat is momenteel defect. De bedoeling is dat wanneer deze eerst herstelt, deze ter beschikking komt voor de marktmeester. Die int incidenteel geld van standwerkers. Het overgrote deel van de marktgelden wordt namelijk geïnd middels het toezenden van een factuur. De gemeente acht het niet wenselijk om het cash te innen door BOA's of medewerkers van de Rissen. En dit vanwege veiligheidsredenen. De ondergrondse containers aan het stationsplein worden vervolgens bewoners van het naastgelegen appartementencomplex veelvuldig gebruikt om extra afval te dumpen. Met name door het bedrijfsleven. En het woongenot van veel bewoners is ernstig aangetast. Al regelmatig hebben de bewoners bij de gemeente aan de bel getrokken. Met name in het weekend stapelt het afval naast de ondergrondse containers zich op. Een van de bewoners stuurde ons deze foto's. Elk weekend hetzelfde plaatje. Het is niet alleen het opeengestapelde afval naast de containers waar bewoners zich aan storen, maar ook het proppen van het afval in de containers geeft veel overlast. Telkens wanneer de schuifdekkers worden geopend, geeft dat luide knallen. En dat gebeurt dag en nacht. Al menige nachtrust is verstoord. Het probleem is bij de gemeente bekend. En volgens de gemeente wordt er regelmatig gecontroleerd door de BOA's. Maar bekeuren kan alleen als de daders op heterdraad worden betrapt. En die kans is natuurlijk klein. Als bewoners zien dat er gedumpt wordt, dan kunnen zij dit melden bij de gemeente en buiten kantooruren bij de politie. En het zover de nieuwsberichten. Gaan we nu verder met het consumenten-item. En dit keer zijn we te gast bij Punt Welzijn. Theo, we worden allemaal steeds ouder. We moeten ook langer zelfstandig blijven wonen. En dan kunnen we wel een steuntje in de rug gebruiken. En daar gaat het eigenlijk vandaag over. Dat klopt. Vandaag gaan we het hebben over welke activiteiten Punt Welzijn gebruikt om mensen beter zelfstandiger te laten wonen, maar ook voor kwetsbare burgers. Dat doen we met een boodschappen plusbus. We brengen de mensen naar de boodschappen toe en niet de boodschappen naar de mensen toe. Voor hun is het een uitje. En wie er vandaag alles over kan vertellen, dat is Monique en dat is Harry. Als je dicht moet draaien, heb je geen tijd. Ga je hier neerzetten? Monique, de boodschappen plusbus bestaat al enkele jaren. Hoe is het idee ontstaan? Het idee is samen met het Nationaal Ouderenfonds ontwikkeld. En Punt Welzijn was een van de eerste organisaties die samen met hun de boodschappendienst in leven heeft geroepen. Ja. En was er meteen behoefte aan? Er waren vanaf dat moment zijn er al gelijk 4 dagdelen ingevuld met mensen die dus om een of andere reden dus niet zelfstandig boodschappen kunnen doen. Samen met vrijwilligers wel de boodschappen te gaan doen. Ja. Kun je uitleggen hoe het werkt? Hoe ziet zo'n dag eruit? Ja, dus voor de meesten is het echt wel een uitje. Heel veel mensen die meegaan, de meeste eigenlijk wel, worden thuis opgehaald sowieso. En daar wordt het boodschappenlijstje nog eens even doorgenomen. Ze stappen in de bus, ze rijden de andere deelnemers ophalen. Hier bij de winkel stappen ze uit, samen de boodschappen. Dan uiteraard het lekkere bakje koffie in de winkel. Want ja, dat krijg je als je regelmatig komt, hè, tegenwoordig in de winkel. En dan gaan ze naar het bakje koffie, waar ook vooral het praatje heel belangrijk is. Hè, van hoe was het vandaag? Hoe ging het? Of wat heb je meegemaakt? Er is gewoon een interesse in elkaar. En dat is heel mooi om te zien. Daarna boodschapjes afrekenen en met een tevreden en een volle boodschappentas naar huis. Want zijn het ook dan dezelfde groepjes inderdaad samen de boodschappen doen? Ja, we hebben dezelfde groepen iedere dagdeel. Dat is als eerste omdat het goed af te spreken is met de vrijwilliger. Dan hebben ze ook een vast dagdeel, een vaste taak. En voor de gasten is het ook duidelijk. Dan kun je ook de afspraken maken met de achterwacht, hè? Met de mantelzorger of wie je dan ook verder in je omgeving hebt.
Ja, want het ontlast natuurlijk ook de mantelzorger op dat moment. Ja, absoluut. Het is echt een stukje respijtzorg. Ja, op het moment dat de heer of mevrouw nog zelf boodschappen kan doen, kan hij ook zeggen van, ik vond dat wel lekker. En ik heb dit of dat in de reclame gezien. Waar ligt dat? Hoe is dat? Ja, en dat is gewoon heel leuk om te zien, die wisselwerking die ze daarmee hebben. En de mensen komen echt weer uit huis, hè? Dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Ja, absoluut, absoluut. Want ja, als de deur dicht blijft, komt er ook niet zomaar iemand binnen. Harry, u bent vrijwilliger, de chauffeur. Wat houdt het werk eigenlijk allemaal in? Ja, de mensen, ja, op tijd 8:30 beginnen we, de bus halen en dan de mensen ophalen. In de winterdag wordt het iets eerder, want dan zitten de ruiten dicht. Dus dan moet je echt zorgen dat het een beetje warm is. Ja. Mevrouw de Ruiter, u gaat vaak mee? Ik ga iedere donderdagmorgen mee. Ja. En wat vindt u daarvan? Waarom vindt u het leuk om mee te gaan? Nou, het is een uitkomst voor mij. Want anders krijg ik nooit geen boodschappen in huis. Dus ik ben er ontzettend blij mee met de boodschappenbus. En met de vrijwilligers ook natuurlijk. Ja. En het is ook nog gezellig om samen hier... Gezellig, ja. Drinken we samen koffie, een koekje erbij. Een beetje bijpraten. Ja, dat is heel gezellig altijd. Ik denk dat de mensen misschien wel ook wel eens mee zouden willen, maar misschien nog niet durven. Wat zou u hun willen adviseren? Nou, ik zou ze willen adviseren, stap over die drempel en ga lekker mee, want het is gewoon gezellig. En je weet niet wat je overkomt, dat je je eigen boodschapjes uit kunt zoeken. Dat is heel belangrijk, vind ik. Ja. Wat me opvalt is dat u ook eigenlijk een speciale band hebt met de mensen. Ja, dat gaat langzaamaan groeien. Ja. Voor je dat het allemaal helemaal naar de knieën hebt, dat duurt even, maar dan is het geweldig. Bent u de vaste chauffeur voor dezelfde mensen die meegaan? Woensdag ben ik de vaste chauffeur en onder donderdag moet ik ongeveer 14 dagen. Dan hebben we ook nog een andere chauffeur. Dus dan heb ik een halve dag vrij. Maar voor de rest ben ik overal helemaal vol. Zeg, wat betekent het voor u om vrijwilliger te zijn? Ja, het is, je moet een stap zetten om zoiets te gaan doen. Maar het is geweldig. Het is zo dankbaar werk. Dat is, kun je niet voorstellen. Ja, heerlijk. Mensen zijn er blij mee. Heel erg blij. Als er geen vrijwilligers waren, dan stonden we nergens. Absoluut. Hoe kan er allemaal mee met de boodschappenbus? En hoe kan ik mee? Iedereen kan in principe mee die niet zelfstandig boodschappen kan doen. Je ziet wel dat de populatie eigenlijk de ouderen is. Welke beperking is niet van belang voor ons? Als we maar samen de match maken om het gezellig goed met elkaar te hebben. De boodschappenplusbus, wordt die nog voor andere dingen ingezet? Ja, ja, dat is een mooie vraag. De boodschappenbus doet ook in het weekend, dus vrijdag, zaterdag, zondag, iedere 14 dagen een uitstapje. En deze uitstapjes worden ook eigenlijk door diezelfde vrijwilligers ondersteund. En hoe kom ik achter dat programma? Hoe kan ik ook een keer mee? Degenen die inschrijven voor dit programma halen dat uit het Boodschappen Plus busboekje. Onze vrijwilliger op de Roos, daar is trouwens ook de centrale afmelding en aanmelding voor dit soort dingen. De Roos is een open ontmoetingscentrum waar eigenlijk een permanente bezetting is. En waar mensen dus ook naartoe bellen van ik kan vandaag niet mee. Of volgende week ben ik er weer. Hè? Dat is heel belangrijk voor hun dat ze dat wel zelf nog kunnen regelen. En daar zit ook een vrijwilliger die een boekje samenstelt waar de data in komen. Waar we ook de onderwerpen van de reisjes. Zo gaan we binnenkort bijvoorbeeld naar Kevelaar, het plaatsje in Duitsland. En we hebben ook een bloedsomtocht op programma staan. Als iemand mee wil, meld je aan bij de Roos en dan hoort u hoe het verder gaat.